iets wat je open kunt doen. Poederdoosje. Ik trek haar poederdoosje open en ruk haar broek uit. Iedere week staat voor onze gasten een pikant verhaal klaar, waarbij alleen de laatste woorden nog ingevuld moeten worden. In de vorige aflevering zag je dat Amier het water aan de lippen had staan. En in deze aflevering is het aan Janice Blok om er weer een spetterend verhaal van te maken. Maar of zij het droog houdt bij het horen van haar verhaal, je ziet het in Dirty Talk. Hey, mijn naam is Janice. En mijn naam is Donnie. En dit is Dirty Talk. Een bekende vrouw. Jennifer Lopez. Gemoedstoestand. Wat is je mood? Oh, wat is je mood? Oké. Vrolijk. Een bijvoeglijk naamwoord. Strak. Een lichaamsdeel. Mijn grote teen. Weer een bijvoeglijk naamwoord. Klein. Weer een lichaamsdeel. Pink. Een object in huis. Een wc-borstel. Een exotisch dier. Aap. Een geluid dat iets of iemand kan maken. Woehoe! Een kleur. Paars. Grappig voor vrouwelijk geslachtsdeel. Nog een woord. Een plaats in Nederland. Capelle aan de IJssel. Een smaak. Curry. Wat zeg je als je iets heel vies vindt? God, non de ju. Geluid dat je kunt maken. Een lichaamsdeel. Pols. Activiteit of hobby. Twerken. Naam van een goede vriend, vriendin. Milou. Dat is je moeder, hè? Dat weet je. Ja. Oké. Lichaamsdeel. Mijn knie. En een kreet nog even. Ah! Oké, dat waren ze. Verhaaltje maken, voorlezen en slapen gaan. Zo, ben je een beetje klaar voor? Ik ben er klaar. Hey, je krijgt van mij 100 euro als je het vol kan houden. Wat een goede truc. 100 euro. En een mooi aanbod. 150 euro. Oké, hier gaan we. Neem maar een slok water. Ben je er klaar voor? Jennifer Lopez kijkt mij ontzettend vrolijk aan. Echt heel strak. Ik zoen haar opnieuw en laat mijn handen door haar grote tenen glijden. Ik trek haar elastiek uit haar haren en streel haar kleine haren. Ik streel haar pink en glij langzaam naar haar kont met mijn wc-borstel. En ik masseer haar aap. Jennifer Lopez laat haar mond zakken en oehoe, zachtjes. Haar zachte gekreun moedigt mij aan en al snel trek ik haar tepelplakkers uit. Deze vrouw is zo verdrietig. Ze draagt een mooie zwarte kanten boa, waarin haar enorme voeten zo mooi uitkomen. Mijn handen glijden al snel naar de haakjes van dit mooie setje. En ik hoor haar sneller kreunen. The grind never stops. Oké. The grind never stops. Kreunt de vrouw schor als ik langzaam kusjes geef tussen haar groene borsten. Ik kus haar stijve rechte neusveugel en omhels ze met mijn lippen. Ik zuig aan haar grote linker oorlel en ga langzaam kussend omlaag naar haar papanen. Ik trek haar poederdoosje open en ruk haar broek uit en kijk naar haar mooie natte boxershorts voor mij. Ga op de kattenbak zitten, zeg ik haar. Ze doet dit gehoorzaam. Shit. En ik. Ja? Niet de mic helemaal kijken naar Marka. Ze doet dit gehoorzaam en ik geef haar kusjes op haar benen van onder, steeds iets hoger. Ik trek haar kurkentrekken uit elkaar. Oh, ze kijkt me nu zo smekend en zwoel aan. De vrouw houdt het niet meer en duwt plots mijn auto in haar natte slip. Ik proef haar kleine kutsappen door haar dunne colbert. Ik vind je leuk, kreunt ze terwijl ze met haar heupen tegen mijn gezicht kronkelt. Jennifer Lopez kijkt me smekend aan om haar oorbellen uit te doen. Ik kijk ondeugend naar haar en neem dan de dunne lingeriestof tussen mijn handen en trek het omlaag. Een prachtige, mooie, lichte bos paarse schaamhaar en een nat glimmend VJJ over te voorschijn. En een nat. Dat is voor JJ, nee. Glimmend voor JJJ komen tevoorschijn. Ik steek mijn tong uit en glij mee langs Capella aan de IJssel. Het smaakt zoet en naar curry tegelijk. Non de jus. Zo geil dat ze inmiddels is. Bij elke langzame beweging die mijn pols maakt over haar klit.
Ik plag haar een beetje en weet dat ze meer wil. Ik hou er zo van om een vrouw te zien smeken en twerken. Jennifer Lopez leunt naar achter en steunt met haar armen op Milou. Mijn tong draait rondjes over haar klitje. En ik lik langzaam naar beneden. Ik zuig aan haar knie. Ah, ah, kreunt ze hard. Dat was hem. Gelukkig kwam Milou er niet te veel in voor. Ik was al bang. Nou, dat... dat ging goed, hè? Dat kunnen we aardig droog houden. Oh, nou, dat komt omdat je het nog... Ik vertel het iets te je zoet. Vertelt het niet heel zoet. Dus ja. dit was wel goed. Dat was hem, jongens. Ik vond het leuk. Oh, ja, ik vond het ook leuk. Ik vond het echt heel leuk. Ja, vond jij het nou ook leuk om te kijken? Ga dan even naar Online Magazine, want dan kan je dit ook gewoon met je vriend en vriendin doen. Dan kan je een heel avondje krom liggen van het lachen. We moeten ook niet vergeten te abonneren. Abonneren uiteraard. Ja. Mijn naam is Donnie. En ik ben Janice. En wij gaan er weer vandoor. Doei! Doei.